Lekker back to basic. In deze video gaan we het hebben over het gebruik van een tarp. Ik gebruik een tarp vaker dan een tent. Dit omdat het mijn persoonlijke voorkeur heeft. Maar ook omdat het in de meeste gevallen wat lichter en compacter is. De beleving van een tarp is ook net even iets anders. Als je slaapt onder een tarp, afhankelijk van hoe je je tarp opzet met een open model, heb je meteen zicht op je omgeving. En dat vind ik persoonlijk erg fijn. Het nadeel is, als je in een gebiedje zit met veel muggen, dan is dat even vervelend. Maar je kunt ook een mosquitonet gebruiken. Een tarp is een simpele en effectieve mogelijkheid om jezelf te voorzien van beschutting. Het geeft je bescherming tegen wind, regen, sneeuw of dauwval. En in de zomer geeft het ook een schaduwplek, dus bescherming tegen de zon. Tarpen zijn er in allerlei soorten en maten. Mijn persoonlijke voorkeur gaat uit naar een militaire tarp. Maar er zijn ook soortgelijke bushcraft tarps te verkrijgen. Die zijn meestal wat groter. Maar 9 van de 10 keer dan wil ik opgaan in de omgeving en wil ik mijn silhouet laag houden. En met koudere dagen wil ik ook graag het microklimaat creëren. Hier kom ik dadelijk op terug. Maar militaire tarps die lenen zich hier erg goed voor. De nacht doorbrengen met een tarp doe ik in de meeste gevallen in combinatie met een grondzeil, mat en een slaapzak. Maar voor een dagtrip kun je ook een tarp meenemen. Stel, het is een regenachtige dag en je wilt even schuilen voor een bui of gewoon ergens droog even een bakje doen, dan komt die tarp dus goed van pas. Worst case scenario. Mocht je ergens in het buitenland een day-hike gaan doen en door onverwachte omstandigheden langer wegblijven dan gepland en daar de nacht moeten doorbrengen, dan heb je in ieder geval koffer bij je. Wat aanzienlijk beter is dan ter plekke nog een natuurlijk onderkomen te moeten bouwen. Een tarp biedt goede bescherming tegen de weerselementen indien nodig. Het microklimaat. Indien je te maken hebt met kouder weer en wil je tarp zo effectief mogelijk gebruiken, dan span deze dan zo laag en compact mogelijk op, zodat je binnenin een microklimaat creëert. Een tarp zorgt voor een beschermingslaag tussen jou en een neerslag in welke vorm dan ook. Neerslag in welke vorm dan ook, denk hierbij ook aan de dauwval bijvoorbeeld en aan temperatuurdaling zoals in de avond of in de nacht. Die zorgen ervoor dat je afkoelt. Binnenin zal het niet alleen warmer zijn dan buiten, maar door middel van je eigen lichaamswarmte verhit je de ruimte en zul je dus lichaamswarmte beter en langer vasthouden. Uiteraard is dit in combinatie met een goede bedding wat de kou van onder tegenhoudt / reduceert. Setups. Afhankelijk van waar je mee te maken hebt of krijgt, dien je de wijze waarop je je tarp gaat opspannen aan te passen aan de omstandigheden. Voor deze video gebruik ik de Sarma TST tarp met MO5 camo. De shelter moet makkelijk en snel op te zetten zijn. Ik ga een 6-tal setups aanhalen die je makkelijk kunt onthouden en in deze dus snel en makkelijk op kunt zetten. Dit is mijn shelter kit bestaande uit een ridgeline, koord en haringen. Afhankelijk van het soort setup wat ik ga maken gebruik ik een ridgeline van paracord. Maar je kunt ook gewoon koord gebruiken om iets vast te knopen of bungee cords. Keep it simple stupid. De Rainfly setup. Uiterst geschikt voor in de zomer of met warme weer. Voldoende ventilatie, airflow rondom en toch een bovendekking. Biedt beschutting tegen dauwval, een zomerse regenbui en creëert een schaduwplek tegen de zon. De E-frame. Een Rainfly maar dan bevestigd op de grond. De voordelen hiervan is dat je maximaal beschutting hebt tegen de weerselementen. Uiterst geschikt om het microklimaat te creëren. De Windshed Wedge. Dat is een lean-to met een dakje, wat meer werkruimte geeft tijdens slecht weer. Open model, dus je kunt lekker naar buiten loeren, maar dus niet geschikt voor een microklimaat. Tijdens koude weer is het wel goed te combineren met een kampvuur. De Seafly Wedge. Een kleine aanpassing aan de Windshed Wedge. Indien je geen grondzeil hebt meegebracht, is dit eventueel een optie. Verwijder scherpe takken enzovoort, wat je normaal ook doet, om gaten in je tarp te voorkomen. De C-vorm biedt een compact shelter en in deze ook iets meer geschikt voor een microklimaat. Een trekking pole setup met een laag silhouet.
Het voordeel hiervan is dat hij is stand-alone op te zetten, dus je hebt geen bevestigingspunten nodig. Het geeft goede beschutting en is erg geschikt voor koude weer en in deze erg geschikt voor het microklimaat. De Plowpoint Setup biedt goede beschutting, uiteraard opening uit de wind geplaatst, zoals met alle shelters die je maakt. Deze setup kun je hoog en laag opspannen, afhankelijk van de weersomstandigheden waar je mee te maken hebt. Laag opspannen biedt natuurlijk meer beschutting en creëert een beter microklimaat. Er zijn wel 101 verschillende tarp setups met verschillende tarpsoorten. Ik redeneer altijd volgens het KISS-principe. Ik vind het belangrijk dat ik een aantal gangbare opties ken. Hopelijk heeft deze video je een beetje geholpen als het gaat om het gebruik van een tarp. Ik neem altijd een vorm van onderkomen mee als ik de outdoors in ga en een tarp leent zich hier erg goed voor. Als je nog vragen of opmerkingen hebt naar aanleiding van deze video, dan zie ik ze wel in de reacties verschijnen. Dit was hem weer vanaf mijn kant. Bedankt voor het kijken en fijne dag. Mooi!